Mijn naam is Jan Keen uit Ter Apel, een klein plaatsje aan de Duitse grens. Ik heb ongeveer 60 jaar duiven en mijn favoriete spel is Eendagse Vond. Mijn grootste prestaties van de laatste jaren zijn winnaar van de Gouden Duif, winnaar Dortmund Vond, de beste vondduif van West-Europa, 6 keizer-generaal van de Vondclub in Noord-Nederland. Een goede duif die moet bij mij goed gebouwd zijn, mooie evenwicht, goede bepluiming en een heel goed karakter. Meestal ziet je aan het oog dat het een uitstraling heeft. Met name deze duif heeft een prachtige uitstraling. Dus daar moet je echt aan voldoen. Nou, goed voer is natuurlijk heel belangrijk. Dat je in ieder geval een goed gevarieerde mengeling krijgt. Waar voldoende voedingsstoffen zitten. En dat het inderdaad goed verteerbaar is, licht verteerbaar is. En ze moeten het goed op willen nemen. Dus je kan nog zo goed zakje voer hebben en die duiven lusten het niet. Ja, dan heb je er nog niks aan. Dus de doel moet echt goed op willen nemen. Ik heb hier Jan Keen Superlight, een hele mooie gevarieerde mengeling, duivenmengeling. Gevarieerde zaden, mooie gezonde zaden, licht verteerbaar. En dan heb ik over de mal staat op de zak Superlight, maar dat betekent dus heel licht verteerbaar. Heel belangrijk namelijk, aan de duiven, als ze een vluchtgaat hebben, dat ze weer heel snel weer in conditie komen. Dat vind ik heel belangrijk aan deze zaden. En dat het heel gevarieerd is. En duiven eten het heel graag, met name op de Pariadari, alle licht verteerbare voedingsstof wat erin zit. Dit voer dat gebruik ik het hele jaar in feite als basisvoer. Voor de Vitesse krijgen ze gewoon zat mee, elke dag zat voer. Voor het trainen, waar ik zat vreten zeg maar, tot er iets overblijft. En na de trainen, 3 kwartier trainen, voor Vitesse midvond krijg ik over. Dan ongeveer dat ze binnenkomen. En dan vreet de rest nog op en dan blijft er gewoon een stoeltje bij zitten. En als er meer honger is, dan ga ik ze bijvullen. En als ze echt zat zijn, dan krijgen ze per 10 duiven een handje vol snoepzaad. En dan meestal eten ze dat nog op. En dat is ongeveer voor de Vitesse en de midvond. Voor de vond heb ik iets extra's nodig, vooral als het zwaar gaat, zeg maar. Dan heb ik de laatste 3 dagen, 2-3 dagen, nadat ze echt zat gevreten zijn, zeg maar, na het trainen, dan geef ik ze van de superenergie toe. En voor de vond is het meestal donderdagavond inkorven. Dan krijgen ze 's morgens weer een zat voer. En dan ga ik 's middags de Udrecht kijken, heb je weer honger. Dan krijg je een beetje van het Jan Keen Superlight. Daarna 2-3 handjes vol petit duiven aan snoepzaad. En dat wat extra energie krijgen. Samen met die superenergie. Ik speel de klassieke wetenschap met doffers. Die worden gewoon 2 keer per dag gevoerd. En ook de wilden die thuis blijven, die krijgen ook 2 keer per dag hetzelfde Jan Keen Superlight. En gewoon zat hoor, niet overzat, maar gewoon zat. Ik train ze 1 keer per dag, 's avonds, een uur. Dat ze inderdaad ook goed in beweging blijven. Heel simpel. Ze geeft ze gewoon voer, zeg maar, die blijft meestal een klein beetje bezitten. Ze mogen niks in de bak laten liggen. Dan krijgen ze in feite te veel. Het is ideaal als ze alles afgevreten hebben. Voor de ruiperiode gebruik ik ook Jan Keen Superlight en ook voor de hele winter. Samen, als de winter over is, zeg maar, dan gaan we naar de kweek toe. De duif wordt gekoppeld en dan krijgen ze alleen maar Jan Keen Superlight. Zoveel ze mogen willen vreten, zeg maar. Verder geen toevoegingen, geen snoepzaad, niks toe. Alleen maar puur Jan Keen Superlight. Daar krijg je prachtige jongen van. De jongen die wordt gespeend en dan krijgen ze altijd alleen maar Jan Keen Superlight. Als ze een week of 8, 9 zijn, dat ze goed trainen, zeg maar, en dan krijgen ze volop Jan Keen Superlight. Ja, dus af en toe bij de jonge duif heb je al eens dat ze iets minder zijn. Begin van kolie en dat soort toestanden. En dan geef ze wat balzoontjes toe. Wat heel licht verteerbaar is, om ze beter te laten herstellen. Met name als ze een beetje ziek zijn en een beetje kolie hebben. En dan zul je zien, dan gaan ze ook veel meer trainen.